wat iedereen weet, dat is dat volgende poortje, het 50ste poortje is, dat zal verschijnen. Niet dat nu verschijnt, nu verschijnt degraveerd, maar in september verschijnt nummer 50. En dan zouden wij, zoals je weet allemaal, iets speciaals willen voor doen. Nu zou ik aan iedereen willen vragen, wat hebt u al, wat wij kunnen opnemen in ons poortje nummer 50. Ik heb gehoord van Jos, dat hij een pak foto's heeft, maar is dat voldoende? Wat jullie Jan mij gezegd heeft, dat is een foto van zoveel. Zouden wij moeten ons vastpinnen op het jaar 1920. Dus die lijst krijg je allemaal. En dan waren we nu bezig over het poortje nummer 50, wat we allemaal eind kunnen. En we hebben gevraagd dat we voor de volgende vergadering, en dat zou zijn de woensdag, de 23e, dat we dan allemaal een lijstje maken wat iedereen ter beschikking heeft. En dan kunnen we er een keuze uitmaken. Ja, dus iedereen, want dan hebben we gevraagd, moet dat juist van het jaar 62 zijn? En nu zegt men mij hier, dat hoeft niet als men over 50 jaar gaat. Dat is een nuance.